mensen, welkom bij een nieuwe video. Mijn naam is Colin Leke, Ratengamer. En vandaag heb ik weer een gloednieuwe video voor jullie. En dit is een GTA 5 race. Een korte race. Dus ook een korte video, sorry daarvoor. Ik wil heel even mededelen dat Race to Victory, waar ik dus kan starten. De eerste video komt komende woensdag online. En die, ja, en dat doe ik dus samen met een vriend. Elke woensdag en vrijdag. Hoe laat? Dus dat weet je dat ook. Hoe laat moet je ook zeggen? Hoe laat, dat weet ik nog natuurlijk niet. Maar we gaan eens kijken. Het zou echt zo hyper zijn als ik de checkpoint al heb. Nee. What the fuck? Natuurlijk. Alweer op hoofd. Moet ik dit weer opnieuw doen, verdomme. Kan ze mij ook en dan gaat alles fout. Kan ze mij ook. Alles gaat fout in deze video. Foute video. Ga je voor... Steel kill! Dit is mijn nif. Ik kun je altijd nog die. Hoppa. Eindelijk is het zo goed gegaan, eindelijk. Maar ik kan nog... Oh, kut. Wat een grote plunder van mij. Oh, hoor. Die jump had ik gewoon in één keer moeten halen. Maar oké. Maar, willen jullie nou ook dat ik een serie... gewoon tussendoor doen of zo. Gewoon alleen of zo. Laat het weten in de reactie. En dan ga ik daar nog wat mensen killen. 1 of 2 of zo. Deze video is maar kort. Backflip erbij. En landen. Deze auto doet me eigenlijk wel denken aan de Porsche waar Paul Walker is aan overleden. Als je gehoord was, dan ligt hij recht sprekend op. Vooral de achterkant. Backflip. Hopelijk land ik wel goed, maar ik denk het niet. Hij gaat oploffen. Boom. Of niet? Nope. Dat geluk heb ik dan wel weer. Ik ben een beetje verkouden, kill. Ik ben een beetje verkouden. Maar daar heb je nu. Dat heb je wel eens, hè. Ah, hier is al het einde, volgens mij. Of niet? Nope. Ik had even verwacht dat hier een einde zou zijn of zo. Dan is er nog een lange wallride. En finish line. Let the go. Op te nemen al. Ah, monkey on the car. Mama. Monkey on the car. Fuck off. Nu ga ik gewoon heel even een garage toe doen, omdat het kan. Nou, dit is een van de nieuwe GTA 5 update video's. Dat weet iedereen. Dit is ook nieuw, maar dit is eigenlijk mijn film garage, want deze komt ook gewoon van Fast and the Furious. En deze ook, ja, alleen deze niet. Dit is van Need for Speed, die is ja natuurlijk gewoon voor New Kids.
Deze komt uit Fast and Furious 7. Deze komt wel bijna uit alle delen, zowat. Deze komt volgens mij van Fast and Furious 5, als ik het goed heb. 6. 6, bedoel ik. Deze komt van Tokyo Drift. En deze is ook van Fast and Furious 6. Nou, die ga ik gewoon even naar mijn andere garage. Zo, en dan zijn we nu aangekomen bij mijn super race. Ja, bij mijn super... Ja, bij mijn super auto's garage. Nou, dit is om te beginnen met Vaca. De Vaca. Dat maakt eigenlijk niet heel erg veel uit. Dit is gewoon een Saturno. Iedereen heeft die wel. Dit is de FMG. Niet iedereen kan die betalen. Ja, maar dan denk ik het dat was. Dit is de T20. T20, nou, in het erg is het de McLaren P1. Dit is de Reaper. Eigenlijk is dit gewoon in het erg een Lamborghini. Dit is gewoon de Current Sultan, heeft ook iedereen. Deze heeft bijna gewoon niemand. Deze heeft wel iedereen die een beetje veel geld heeft. Deze ook. Het was gewoon even een korte video. Dus. Mensen, ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Doe vast een like en subscribe op mijn kanaal. En dan zie ik jullie later.